Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Na de reclame gaan we verder kijken naar het gesprek dat we gisteren naar aanleiding van de troonrede hadden met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Maar we beginnen met het belangrijkste nieuws. Invallen met 1 arrestatie. De politie heeft vanochtend in alle vroegte een inval gedaan bij een huis aan de Andres Belloweg. Daar werd iemand gezocht in verband met een drugszaak, maar uiteindelijk bleek niemand aanwezig in het huis. Daarna ging het politie naar de Bonamweg en daar werd een jonge man aangehouden in verband met hij wordt verdacht van het plegen van een overval. In het huis zijn verschillende spullen in beslag genomen die de politie verder onderzoekt. Curaçao kent 29 illegale stortplaatsen. Dat blijkt uit een beeld dat de minister van Financiën, Javier Silvania, op Facebook heeft geplaatst. 29 geregistreerde illegale plaatsen waar mensen afval dumpen. Dat is natuurlijk een hele bizarre situatie. De minister wil dat er meer aan wordt gedaan, maar op Facebook vroeg hij aan het Curaçaose volk of dit betekent dat we beter mensen gratis afval kunnen laten storten in Malpaís. Nou, de Extra schrijft er vandaag over. De Curaçaose bevolking op Facebook is het er niet mee eens. Zij benadrukken, geef boetes en plaats camera's bij die illegale stortplaatsen, zodat we weten wie het doen en dat die mensen ook gepakt kunnen worden. Truck aangehouden voor illegale dump. Dat heeft hier weer mee te maken, want gisteren heeft de politie op heterdaad een truck betrapt die op Fortuna Arriba vuil stortte. Het is vaak lastig om mensen aan te pakken, maar deze truck werd op heterdaad betrapt. Daarna werd de man verplicht de truck naar het politiebureau in Rio Canario te brengen. En uiteindelijk is de truck in DOW opgeslagen en blijft hij voorlopig achter slot en grendel. Er moet meer actie komen tegen illegale dumpen van afval. Het zorgt voor veel ontevredenheid in de samenleving als men ziet dat mensen zomaar afval dumpen, vaak heel dicht bij wijken. Dan rechtszaak tegen politie. Een politieagent is een kort geding begonnen tegen de politie. Vanaf 2 augustus van dit jaar is hij op non-actief gezet. Dat betekent dat hij niet meer een politiebureau mag betreden. Hij zit thuis en hij is het er niet mee eens. Het gaat allemaal om een anonieme WhatsApp waarin zou worden gesteld dat de agent hulp zou hebben gevraagd bij het schrijven van een procesverbaal tijdens een verkeerscontrole. En dus iets zou hebben ondertekend dat niet door hem geschreven was. De zaak is nog in onderzoek, maar de man zegt iedereen is gehoord. Waarom wordt er geen beslissing genomen? De rechter heeft zowel de kant van de politie als van de man gehoord en doet in de eerste week van oktober uitspraak. Grote diefstal, water en stroom. Aqualector en de politie hebben gisteren bij Maluísa een grote diefstal geregistreerd waarbij mensen in die omgeving water en stroom aftapten, dat voor zichzelf gebruikten, maar dat ook weer verkochten. Het is een ongelofelijke situatie. Er wordt natuurlijk nu gekeken wie er waarvoor verantwoordelijk is, maar het gaat dus om het illegaal aftappen en doorverkopen van water en stroom. Blijft ongelooflijk. Steeds meer vraag naar hotelkamers. Het aantal hotelkamers dat bezet is, dus waar mensen in zitten, stijgt. Als we kijken naar de cijfers van augustus 2023 ten opzichte van augustus 2022 is dat aantal gestegen met bijna 5%, namelijk 4,9%. Dat heeft toerismeorganisatie Tjata bekendgemaakt. Die is blij met de stijging en zegt ook dat de prijzen die voor de hotelkamers worden gevraagd ook zijn gestegen. Dan gaan we naar de brandweer. Ja, de afgelopen maanden, eigenlijk zeg maar voor heel 2023 zijn er 7 mensen omgekomen door een brand in eigen huis. Dat is een ongelooflijk hoog aantal. En Dickmar Oliana van de brandweer laat ook weten dat de brandweer een campagne gaat beginnen om mensen meer op de hoogte te stellen. Dat ze voorzichtig om moeten gaan met sommige zaken. Het gaat natuurlijk om sommige mensen roken in hun slaapkamer, vallen in slaap, dan gebeurt er iets. Maar het kan ook kortsluiting kan een reden zijn. Maar hij roept iedereen op om rookmelders te plaatsen. Dat gebeurt nog maar heel weinig, maar dat kan levens sparen. Daarnaast gaf hij antwoord op de vraag of het daadwerkelijk zo is dat de hitte ertoe leidt dat er meer branden zijn. Nou, veel mensen hebben een fan of een airco in huis.
Door de hitte blijft dat maar draaien. En daar zijn sommige fans en airco's niet op berekend. Daar kan kortsluiting ontstaan en dat kan weer leiden tot brand in huis. Dus een verzoek aan iedereen om daar voorzichtig mee om te gaan en een rookmelder te plaatsen. Dit was het nieuws. Even reclame, zodra meer nieuws. Censo está 100% anónimo. Ni CBS, ni a encuesta docu ta visitabo, no que sa direito de família em particular. Mas bien, nanta interessa para colectar informação de totalidade, para criar vista correto e exacto de Corsou su hogar e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, com qual não por tomar decisão informar. Para nosso país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem? Den qual barrio? Quanto cas mister de corrente? E quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados e suma den cifra total, tá desassi de tur informação individual. Família Cooperar, sa o censo 23, tapahanha vista total e anônimo. PCI é família aqui, tá Cooperar. Abo dambe? Pa nossa com nos ta. Het was gisteren troonrede. Dat betekent dat het Nederlandse demissionaire kabinet haar plannen voor het komende jaar heeft gepresenteerd. Die werden voorgelezen door de koning en na afloop spraken we met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Het was een virtuele persconferentie met de pers hier in de Cariben. En Van Huffelen keek even terug op de troonrede en ging onder meer in op de opmerkingen van de koning in het algemeen over het Caribisch deel van het Koninkrijk. De koning heeft teruggekeken op 1 juli, de excuses die hij zelf heeft gemaakt voor het slavernijverleden en natuurlijk de vergiffenis ook die hij daarvoor heeft gevraagd. Hij heeft ook aangegeven hoe belangrijk het is dat we met elkaar door blijven gaan om de gevolgen van dat slavernijverleden met elkaar verder te bespreken, doordenken, te zorgen dat we met elkaar daarmee zoveel mogelijk in het reine komen. Hij heeft het gehad voor de eilanden over samenwerking en het belang daarvan, de eenheid van het Koninkrijk, over economische groei en ontwikkeling en dat Nederland daar ook heel graag aan bij wil dragen. En hetzelfde geldt voor goed bestuur. En er is in het kader van het bestrijden van problematiek rondom armoede, een thema dat ook speelt in Nederland, maar zeker ook in Caribisch Nederland, hebben wij afspraken gemaakt om inderdaad een flink bedrag structureel vrij te maken voor Caribisch Nederland, voor de inwoners daar. En dat heeft er alles mee te maken dat niet alleen maar aan deze kant van de oceaan, maar ook in het Caribisch gebied het van belang is dat mensen in staat zijn om in hun minimale levensbehoeften te voorzien. Een dak boven het hoofd, eten op tafel, extra benodigdheden voor kinderen. En op Bonaire en Saba is dat niet vanzelfsprekend. Want naar schatting zijn 1 op de 3 inwoners in Caribisch Nederland leven in armoede. En om die reden hebben we ook gezegd dat we weer verdere stappen willen zetten. We hebben in de afgelopen periode daar stappen in gezet, extra middelen vrijgemaakt. Maar we willen met deze miljoenennota extra stappen zetten om de armoede aan te pakken. En daartoe trekken we voor het komend jaar 30 miljoen euro uit en vanaf 2025 structureel 32 miljoen euro per jaar. Ook werd er tijdens de persconferentie een vraag gesteld over de ENIA-lening. Zoals bekend, Nederland wil 1,2 miljard lenen aan Curaçao en Sint Maarten, maar het grootste gedeelte zou voor Curaçao zijn, om te zorgen dat de mensen die nu een ENIA-pensioen hebben, dat ook blijven krijgen. Volgens haar, als er niks gebeurt, krijgen mensen vanaf januari volgend jaar al een korting in hun pensioen. Dus minder pensioen dan waar ze recht op hebben. Dus dat betekent dat er iets moet worden gedaan. Ze benadrukt ook dat die ENIA-lening losstaat van het geld dat Nederland nu beschikbaar heeft gesteld voor de bestrijding van armoede op Bonaire, Saba en Sint Eustatius. Kijk, de maatregelen waar ik het net over had gelden voor Caribisch Nederland, dus niet voor de landen. De problematiek van ENIA is natuurlijk een problematiek voor Curaçao en voor een deel ook voor Sint Maarten. En wat nodig is om te zorgen dat we de pensioenen kunnen garanderen voor de mensen die hun pensioen verzekerd hebben bij ENIA. Dat vinden wij heel erg belangrijk. Dat vinden Curaçao en Sint Maarten ook heel belangrijk. En om dat voor elkaar te krijgen, moeten we een bedrag investeren in ENIA.
Want nogmaals, er is geld onttrokken aan die pensioenverzekeraar, waardoor ze al op heel korte termijn, begin volgend jaar, niet meer in staat zullen zijn om de pensioenen volledig te kunnen uitkeren. Nou, dat willen we graag voorkomen. Maar met dat bedrag is de bedoeling dat die onderneming opnieuw rendabel kan worden. Dus dat bedrag is geld wat wel uitgeleend wordt, maar uiteindelijk ook weer terugverdiend zal moeten worden. Dus als het goed is dit niet een bedrag wat rust op de inwoners van Nederland of de inwoners van de landen. Hoewel we dat natuurlijk wel in eerste instantie vanuit Nederland uitlenen. Maar het is een bedrag wat uiteindelijk ook weer terug zou moeten komen, voor een groot deel terug zou moeten komen. We proberen de schade in ieder geval te beperken. En overigens is de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten natuurlijk ook bezig met rechtszaken om het geld terug te krijgen van degene die het geld heeft ontnomen aan de onderneming. Dus de bedoeling is vooral garanderen van de pensioenen en zorgen dat de kosten voor de gemeenschap, zowel aan de Curaçaose en Sint Maartense kant als aan de Nederlandse kant, zo laag mogelijk zijn. Dan gaan we naar Curaçao. We spreken met Marbella Filippa van onderwijsvakbond Doen. Deze week heeft de minister van Onderwijs bekendgemaakt dat er verkorte tijden gelden voor de rest van de maand. Daar had Doen al eerder om gevraagd. Zij willen niet dat per dag gekeken wordt of de leerlingen misschien eerder naar huis moeten. Dit allemaal als je kijkt naar de meteorologische dienst. Er moet duidelijkheid komen, aldus Filippa. En we vroegen haar, ben je tevreden? Ja, er is in ieder geval tevredenheid in het feit dat er een beslissing is genomen. En over een periode waarbij alle partijen van tevoren weten waar ze aan toe zijn. Dus in die zin zijn we tevreden. Op dit moment hebben wij ook aangegeven aan de multidisciplinaire team die bezig is met deze situatie. En die ook advies geeft aan de minister om de feiten op papier te zetten en in kaart te brengen. Namelijk, wat is daadwerkelijk de situatie waarin wij ons werk moeten verrichten. En dat doen we middels metingen. We hebben thermometers besteld voor de leden die hier aan willen werken en mee willen doen. En op basis van deze gegevens gaan we dus duidelijk maken wat de situatie precies is. En gedurende 3 momenten op de dag zullen we dan meten precies aangeven hoe warm het is in deze klaslokalen. En deze gegevens zullen we delen met de pers en met het team, met het multidisciplinaire team, die minister adviseert over hoe en wat tijdens deze hitteperiode in de scholen. Dat is goed, want nu wordt de beslissing genomen zonder misschien nader onderzoek te doen. En op deze manier weet je precies wat er nodig is. Ja, wij weten niet in hoeverre ze daadwerkelijk een veldonderzoek hebben verricht. Voordat ze een beslissing hebben genomen, dat weten we niet. Dus durven we niet iets over te zeggen. Maar wat wij wel gaan doen, en hebben wij ook aangegeven aan deze team, dat wij deze metingen gaan doen om met bewijs aan te geven wat de situatie daadwerkelijk is. Wil men de huidige aanpak evalueren en eventueel aanpassen, dat men dat kan doen op basis van feiten. En daar willen wij graag mee helpen. En zoals gewend is van vakbond Doen, zijn we proactief in dit soort dingen. En ons doel is dat er rust heerst in het onderwijsveld en dat wij ons werk in alle rust kunnen doen. Dan heeft de minister van Onderwijs ook aangegeven dat er 1 miljoen gulden beschikbaar is voor het kopen van airco's, ventilatoren, maar ook jugs voor de verschillende scholen. Aan Marbella Filippa vroegen we hoe zij tegenover dat bedrag staat. Nou, als 3 miljoen niet voldoende zou zijn, dan zou 1 miljoen niet voldoende zijn. Maar het is in ieder geval een stap in de goede richting. Ja. En voor wat dat betreft zijn we ook tevreden dat er een stap is genomen in de goede richting. En we gaan natuurlijk dit ook monitoren. Dat totdat het zover is dat elk klaslokaal die gebruikt wordt om les in te geven, omdat deze lokalen ook van airco's voorzien worden. En zodat wij ons werk op een fatsoenlijke manier kunnen verrichten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Volgt u ons via Facebook, druk dan op de knop volgen. Bekijkt u ons via YouTube, druk dan op de knop abonneren. Wij zijn er morgen weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.